Investeerder Jan Anker hier vast zijn bijdrage aan de realisatie van het Cambuurstadion eerst op tafellijn. In de plannen komt een karwei bij het nieuwe stadion. En Anker woe geen concurrentie voor de bouwmerk. Wethouder Henk Dijnem deelde juster onder hier van de gemeente Ljouwert mee dat vlakbij het gebied mogelijk een grote bouwmerk komt. Namelijk Bauhaus. Ik heb Jon uitgelegd dat wij bod hoe vallen weer door de meedeling van de SOC. De ontwikkelcombinatie, die ik de Draaisma Wijkervesten. Die meedeling hebben we dit weekend gekregen. En wij willen nou eerst maar partijen om tafel om te zien hoe we verder kunnen. Wethouder Henk Dijnem, en dus de gemeente Ljouwert, wienen al in juli vrienden hier op de hichte van de betinksen van de investeerder. Dat nou de nijbouw van het stadion gevaar hint, daar binnen gewoon gemeenteriesleden net over te spreken. Dit is een grote domper voor het hele project, hè? Want het lijkt erop dat het redelijk voorspoedig gaat alle jaar. Maar nooit er toch wel een hele grote kink in de kabel kwam. Wie dit vatten komt? Ja, natuurlijk. Bauhaus, wie oorspronkelijk gepland in het nieuwe stadion. Daar had altijd sprake van geweest dat er een Bauhaus komen zou. Nou, op een of andere onverklaarbare reden had de gemeente daar voor zorgen dat dat net komen zou. Dus die zocht naar andere mogelijkheden. En Bauhaus kan niks verwieten. Die zocht gewoon naar commerciële mogelijkheden. Maar de gemeente hier volle scherper op wijze maten. En ook bij Cambuur zouden ze uitstel heel vervelend vinden. Daar zijn we natuurlijk niet blij mee. Sterker nog, dat is heel vervelend. Aan de andere kant, in zo'n groot project, daar komen er dingen op je af. Er gebeuren dingen tijdens zo'n proces. Die moeten nu opgelost worden. Die waren aan het begin niet bekend. Dat moet nu gebeuren. Voordat we verder gaan in het traject. Dus dat is voor de club ook belangrijk. Maar laten we duidelijk zijn dat uitstel zeer vervelend zou zijn voor de club. Het is duidelijk dat er overeenstemming wijzen met tussen de verschillende partijen in dat gebied. Willen we verder kennen. En op dit moment hij zijn zak hebben we het verder. Wij willen eerst een aantal dingen onderling beter regelen. En we hebben een aantal vraagpunten naar de gemeente. En daar ren ik op dit moment net op vooruit. Daar wil ik eerst maar de partijen opraden.